It's a step in the right direction, and as president, I'll ensure that you, the taxpayers, are paid back first. But we also need a rescue plan for the middle class, starting with what we can do right now that will have an immediate effect. In het centrum van Athene zijn anarchisten, extreem linkse, bezogen en waarschijnlijk ook sympathisanten. Hotels, banken, winkels, restaurants, kantoren zijn in plannen opgegaan in een veldslag die ik en vele critici met mij denk ik nog nooit hebben meegemaakt. Overdag waren het scholieren die protesteerden. 15 jaar geleden scholieren door de politie. This is what we can do right now.